Wat zei jij nu? Jij stuurt mij weg? Ik wil niet dat je mij ziet aftakelen. Ik laat u niet alleen, Dirk. Schatje, luister nu eens. Ja, jij moet eens naar mij luisteren. Jij gaat mij niet wegduwen, ik blijf bij u. Ik wil dat je u mij herinnert zoals ik nu ben. Niet zoals ik ga worden. Een bed met een pamper of in een rolstoel. Niet meer weten waar ik ben. Ik zie nu graag. Nee. Ik zie nu graag wat dat er ook gebeurt. Schatje, jij bent jong. Jij kunt nog van alles. Ik mag dat van u niet vragen. Maar jij moet me dat niet vragen. Ik blijf bij u. Maar ik blijf niet meer lang bij u. Jij gaat me kwijt zijn voor... Nee. Als je mij nu wegstuurt, dan ben ik u nu al kwijt. Da-da-da-da-da.